gaan ons eens voorstellen wat de situatie is. Het begin, de opening van de vasteloven op het Friedhof in Maastricht, de 11e van de 11e. De boetegewone boetezitting in Venlo is er ook weer. En dan zit je lekker aan het optreden, maar dan opeens breekt er hak af van Marij. Maar wat zou Marij dan doen? Doorzingen, dat doet het op de eerste plaats. Heel benauwd kijken. Nee, het zou altijd doorgaan. Dan gaan we naar de situatie van Tij. Want Tij, die heeft optreden gehad samen met u. En die denkt, weet je wat, ik heb een beetje honger, gewoon lekker een patatje eten door een tegel bij de frituur. En dan kunt aangereden, staat op de parkeerplaats en dan ziet de lichten uit. Gewoon, wat deed Tij dan? Dat kan je toch niet maken. Je maakt voor mij toch zeker nog wel op, maar het vet is natuurlijk al uit de bak. En dan rieten we een gek naar de volgende krom. En als de oog toe is, dan ga je zich toch maar een tuit friet bakken. Je gaat het heen maken. Ja. Frieten zal hebben. Helemaal top, dan gaan we door.